Hey allemaal, ik ben Jeroen. Welkom bij Spark bij Finofon. Een serie waarin ik je meeneem in de wereld van wijn, spirits en andere innovatieve dranken. En vandaag heb ik een leuke gast, namelijk Pascal van Bouteille de Plaisir. Hallo Pascal, welkom. Hi Jeroen, dankjewel. Leuk dat we dit gesprek kunnen hebben. Zeker. Nou, mensen vragen zich af, wat is Bouteille du Plaisir? Nou, dat is zo'n fles. Pascal, ik heb begrepen dat jij die maakt, die verzorgt. Kun je er iets over vertellen, over Bouteille de Plaisir? Ja, Bouteille de Plaisir is, ik heb hem hier ook, is een private label. Ik ben wijnimporteur en ik vond het heel leuk om iets onder eigen label in de markt te brengen. En dan niet zomaar iets, maar iets wat zich onderscheidt. Nou, de naam zegt het al. Bouteille de Plaisir is een fles mousserende wijn. We hebben een alcoholvrije versie en een versie met alcohol. Waarmee je bijzondere momenten viert. Dat is natuurlijk allemaal leuk en aardig. In zoverre dat de uitstraling en de naam zegt, maakt het al een feestje. Maar het gaat uiteindelijk ook om de inhoud. En daar heb ik als importeur naar gezocht. En gevonden. 2 wijnen waarvan ik denk, ja, die kunnen dit label met ver verdragen. Zijn ook echt wel dat pleziermomentje meer dan waard. Dus dat is de achtergrond. En we hebben dit sinds kort geïntroduceerd en gelanceerd. En we zijn heel benieuwd naar wat mensen ervan vinden. Wij zijn heel enthousiast. Maar dat spreekt voor zich. Klinkt leuk en ja, ook grappig. Het is een fles voor plezier. Ja. In deze groene variant zit geen alcohol. Klopt. Dan hebben we ook nog een versie met alcohol. Ja. Dat is een biologisch gemaakte sect. Maar als we het over deze hebben, wat is de consumentenprijs hiervan? De consumentenprijs zit op 21,49. Dat is zeg maar voor de fles. Maar wat wij voor €7,5 meer bieden is dat op het moment dat je hem in de geschenkverpakking koopt, dan ondersteunt dat eigenlijk zeg maar dat speciale feestelijke moment. Dus het is eigenlijk een heel leuk cadeau, waarbij in dat setje met doos je ook een klein stiftje krijgt. Ik weet niet of dat goed te zien is. Maar het idee achter dat stiftje is dat op het moment dat je het moment viert, is dat je op de kurk met dat stiftje ook de datum en de gelegenheid van dat moment noteert en dat je die kurk kan bewaren. Dus zodat je ook nog eens kan terugdenken aan dat leuke moment. Want zo'n moment van een mousserende fles wijn ontkurken, dat gaat snel voorbij. Maar je maakt op dat moment een herinnering. Dus dat is het hele idee. Maar de fles op zichzelf kost €21,5 voor de alcoholvrije variant. Oké. En kun je iets over de wijn vertellen? Is het een drank die van oorsprong geen alcohol bevat? Of is het gedealcoholiseerde wijn? Of... Ja, het is gedealcoholiseerde wijn. Komt uit Württemberg, dus komt van een Duitse wijnmaker. Is een blend van diverse typisch Duitse druifsoorten. Heeft dus eerst alcohol gehad en is gedealcoholiseerd. En dat vind ik wel de kunst, dat vaak bij gedealcoholiseerde wijn heeft de wijn een soort, niet zozeer een bijsmaak, als wel in de geur een heel herkenbaar aroma van gedealcoholiseerde wijn. En dat heeft deze in zeer, als je het weet, een zeer beperkte mate, maar helemaal niet opvallend. En dat maakt ook dat mensen echt even moeten nadenken, op het moment dat ze het drinken, van heeft dit nou alcohol of is het alcoholvrij? En dat vind ik eigenlijk het mooie aan dit product uit Württemberg. Interessant. Maar hoe zijn jullie zo op dit idee gekomen om dit te gaan doen? Nou, wij, en dan praat ik over Irene en ik. Irene is een marketeer. Ik ben wijnimporteur. Wij kennen elkaar uit een zakelijk netwerk. Wij hadden het over het vastleggen van mooie momenten. En zij kwam ooit bij een klant binnen, bij een bedrijf, waar ze een kurkenwand hadden. Dus daar hadden ze een wand met allemaal kurken waar een datum op stond. En daar was op die datum was er iets bijzonders gevierd. Er was een grote klant binnengehaald. Het was een jubileum gevierd. En die momenten verzamelden ze bij elkaar. En zo kwam iedereen eigenlijk op het idee van, nou, kunnen we dat ook zeg maar vatten in een fles? Dus kunnen we een fles maken die speciaal geschikt is voor dat soort momenten. Dan kan je ieder willekeurige fles champagne of alcoholvrije bubbels opentrekken. Deze uitstraling en het etiket, dat zet dat moment natuurlijk kracht bij. Nou, dat is het hele idee. Dan snap ik dus, je begint met zo'n idee. Maar waarom kies je er nou voor om een alcoholvrije versie te maken?
Ja, dat is een goede vraag, maar denk ik wel heel actueel. Je merkt maatschappelijk gezien dat er steeds meer vraag is naar alcoholvrije alternatieven. En ik merk zelf dat je dat herkent bij de jongere generatie, maar ook bij, nou, noem maar even de 50-plussers. Dat men bewuster bezig is met alcoholconsumptie en daar dus ook alternatieven voor zoekt. En al helemaal als je dan zo'n voorbeeld hebt, wat ik net noemde, binnen het bedrijfsleven. Als je binnen een bedrijf een moment viert, is eigenlijk de norm steeds meer dat zonder alcohol gaat. Ik als importeur merk ook dat je bij relatiegeschenken afgelopen kerst steeds meer alcoholvrije alternatieven levert aan bedrijven, omdat ze geen alcohol cadeau willen doen aan hun relaties. Dus ja, al met al komt dat dan op deze manier samen. Alleen ja, het zoeken is dan echt wel naar die kwalitatief goede alcoholvrije wijn. Interessant. Ik ben wel heel erg benieuwd geworden naar deze. Ik kan me voorstellen. Zullen we hem openmaken en proeven? Doen we dat synchroon? Ja, zullen we dat doen? Proberen we. Gaan we proberen, ja. Ik proefde deze alcoholvrije voor het eerst bij de wijnmaker. Dat was zeg maar de introductiedrankje. Ik was eigenlijk gelijk heel enthousiast over de frisheid en over wat ik net al zei, het feit dat je in eerste instantie niet zozeer in de gaten hebt dat het alcoholvrij is. Gaat ie, Jeroen? Ja, ik doe het altijd heel voorzichtig. Heel bedeesd, ja. Zo wordt het, hè? En in een normaal mooi wit wijnglas, geen flut, hè? Nee. Wit wijnglas of een mooi tulpje. Ik heb een mooi tulpje. Wat opvalt bij deze is dat hij best wel goed schuimt. Maar die mousse die komt ook wel weer vrij vlot tot rust. Hij blijft mooi doorbubbelen. Ik moet hem zo houden, hè. Even draaien. Er zit inderdaad een mooie mousse in. Ja, en die houdt ook wel even aan. En dat vind ik bij gedealcoholiseerde wijn ook altijd nog wel eens de vraag van hoe snel is die weer plat. Ja, want hoe komen die bubbels erin? De toevoeging van koolzuur in dit geval. Maar hij is wel heel fijn, want je ziet wel eens bij koolzuurtoevoeging dat het echt heel... Het zijn niet van die cola-bubbels. Nee, het is een hele fijne mousse. Ook een hele fijne geur. Lekker veel frisse appel. Ja, het is bijna alsof je de eerste hap uit een Granny Smith neemt, hè, in de geur. Het fris zure, best wel aromatisch. Die herkenbaarheid van gedealcoholiseerde wijn, die is er nauwelijks. Ja, ik vind vaak, je hebt ook van die mousserende dubbelfris. En dan, zo'n zoetige zweem komt over je heen. Maar dat heb ik hier helemaal niet mee. Nee. Het is ook heel kruidig, heel veel limoen, schil en citroenschil. Ja. Ook een beetje grapefruit. Grapefruit inderdaad. Ja, dus dat zoetzure. Het zoetje zit er ook echt wel in. Ja, maar dat maakt hem ook wat voller. Maar de balans zoet-zuur is gewoon heel mooi. Het is heel fris. Meestal is het ook heel zuur. Dit is ook helemaal niet zo zuur. Nee. Ook weer lekker die frisse Granny Smith appel. Ook een beetje dat bittertje van een grapefruit. Ja. Een beetje bloemig, een beetje bitter jasmijn. Nou ja, wat je zei, de kruidigheid hè, die er ook wel in zit. Dus het vult de mond. Het is ook goed doordrinkbaar. Dus, als je bij een feestje of een partij dit schenkt, dan zullen mensen heel snel vragen om een tweede glas. Het is heel prettig. Heel prettig mondgevoel. Lekker vol in de mond. Maar niet dat heb je wel eens met een Prosecco, dat je al die bubbels in je mond ontploffen en dat ze dan weg zijn. Ja. Het blijft heel prettig. Precies. Dat is wel heel prettig. Ik heb even moeten spieken voor wat betreft de druivensoorten die hierin zijn gebruikt. Dat zijn Muscaris, Cabernet Blanc en Müller-Thurgau. Ja, dus Muscaris en Cabernet Blanc zijn natuurlijk zogeheten piwi's. Eigenlijk relatief nieuwe druivensoorten die gemaakt zijn om goed bestand te zijn tegen schimmels. En Müller-Thurgau die bestaat al veel langer. Maar ook wel weer typisch Duits. En ik denk dat met name de Müller-Thurgau ook zeg maar hem wat zachter maakt. Het is dat ik weet dat het zonder alcohol is. Je hebt het gezegd, maar het is niet zo dat je dat gevoel niet hebt. Nee. Het is ook heel leuk als je dit zeg maar blind zou proeven. Dus mensen niet vertelt dat deze alcoholvrij is. Dan zullen mensen in eerste instantie gewoon gaan drinken alsof ze denken van nou ik krijg een fles of een glas wijn aangeboden, hè, mousserende wijn. En na het tweede glas, nee, doe me niet, ik moet nog rijden. Ja, oké, maar dat is alcoholvrij. Ja, heel verrassend. Ja, en dat is precies de bedoeling. Ja. Dus ik denk dat, kijk, als je kijkt naar consumentenprijs,
dan beseffen wij ons ook wel dat dit best wel aan de prijs is, heel eerlijk gezegd. Aan de andere kant heb je dan ook wel gewoon kwalitatief een goed glas bubbels. Dat is leuk. Ja. Kun je het opschrijven? Precies, zal ik dat even doen? Oh, jij hebt hem ook, hè, dat stiftje. Ja, die heb ik weer niet gepakt. Heel slecht. Dus als ik er nou op zet, het is vandaag 31. Toevallig heb ik nog een dry January voor heel veel mensen. Maar ja, tegenwoordig hebben mensen ook gewoon een dry year of dry all. Nou, 31-1. Jeroen staat erop. Dus die bewaar ik. Hartstikke leuk. Maar wat je Heb jij nou ook, Jeroen, dat als je proeft, dat je eigenlijk altijd gewend bent om dan, zeker als het even zeg maar functioneel is, dat je het uitspuugt? Ja, dat hoeft dus niet. Nee, maar ik merk wel dat als je het niet doet, je proeft toch anders. Dus Melangrijs heeft wel eens gezegd, we zijn zo gekalibreerd om het uit te spugen en dan op een bepaalde manier te proeven. Dus uit gewoonte ben ik dat ook maar gewoon gaan doen. En je merkt heel vaak met alcoholvrije wijnen die gedealcoholiseerd zijn, dat ze toch een bepaalde scherpe zuren houden. Omdat je toch, alcohol bepaalt ook altijd een beetje een zoetje, Klopt. structuur, body, maar dat is hier helemaal niet bij. Het is lekker zoetje. Ja, wat je zegt, alcohol verhoogt zeg maar de zoetimpressie. Hè. Zeg maar, die wijnen met veel alcohol hebben vaak zeg maar, dat mensen denken, hey, is het nou zoet? Maar dat is de alcohol. Inderdaad, op het moment dat je het eruit haalt, zou je denken van ja, dan gaat zuur overheersen. Maar hier is die balans gewoon behouden gebleven. En dat hebben ze heel mooi gedaan. Ik ben overigens heel enthousiast, want we hebben natuurlijk een Duitse wijn, maar een Franse naam. Nou, die Franse naam is natuurlijk een beetje knipoog naar champagne. Maar ik ben heel enthousiast over de kwaliteit van de wijnen die in dit deel van Duitsland worden gemaakt. Heel veel jonge wijnmakers die heel innovatief en vernieuwend bezig zijn, maar ook heel duurzaam werken. Dus deze is dan niet biologisch gecertificeerd. Maar ik heb gezien wat dat familiebedrijf doet. De wijngaarden willen ze ook op de goede manier weer doorgeven aan de volgende generatie. Dat vind ik eerlijk gezegd ook wel een belangrijk aspect van de keuze die je maakt om iets te importeren of niet. Zeker belangrijk. En uit welk gedeelte in Duitsland praten we dan over? Württemberg is omgeving Stuttgart. Dus dat is Zuid-Duitsland. Is wat minder bekend. De meesten kennen in Zuid-Duitsland wel het gebied Baden. Maar Württemberg is heel lieflijk, heuvelachtig. Komt heel veel mooie Riesling vandaan. En niet zozeer Spätburgunders hebben ze wel, maar je hebt daar Lemberger als rood druivenras, waar ze heel veel mee doen. En Trollinger. En Trollinger is wat meer voor de consumptie massaal gemaakte wijnen. Maar Lemberger, daar kan je in allerlei gradaties hele mooie gerijpte wijnen van maken. Daar ben ik echt door verrast. Dus het gebied is klein, maar wat mij betreft onderbelicht. Heel interessant. Zullen we de met alcohol ook nog openmaken en dat we het verschil proeven? Nu we toch bezig zijn, Jeroen. Ja. Hebben jullie ervoor gekozen om de variant met alcohol ook uit te brengen, zodat mensen die zeggen, ja, maar ik wil wel met alcohol, want dat vind ik ook feestelijk. Ja. Dat je het allebei aanbiedt. Wij vermarkten dit met name met zeg maar het idee van die alcoholvrije. Dat is ons paradepaardje. In de kwaliteit is alcohol met alcohol ook heel erg goed, want het is een Winzersekt. Methode traditioneel, tweede vergissing op de fles. Maar wij zien gewoon, wat ik in het begin al zei, dat die tendens naar alcoholvrij en die vraag, daar wilden we heel graag op inspelen. Maar wat je zegt, op het moment dat mensen zeggen, ja, ik heb een feestje of ik wil gewoon ook dat kunnen schenken. Ik wil mijn verjaardag vieren en ik wil daar echt een mooie mousserende wijn bij hebben, dan hebben we deze. En dat scheelt in prijs eigenlijk niet eens zo heel erg veel. Dus zie ik dat ik me vergist heb in de prijs. Of de prijzen die ik net noemde, Jeroen. Ja. De prijzen van met alcohol. Ik weet niet of we dat nog kunnen herstellen. Alles kan. Dus die is in de consumentenprijs 21,50. En met de doos 28,99. En die zonder alcohol die is 19,99. Dus die zit onder de €20. En met de doos komt die op 27,50. Ik haal ze even door elkaar. Ook hier een behoorlijk aanwezige, ik zou bijna zeggen, zoals bij bier, schuimkraag. Ja.
Maar dat heb jij minder, hè? Zo te zien. Maar het komt misschien door het Ja. glas. Maar ook heel fris, heel fruitig. Ja. Ja, als je het met elkaar vergelijkt, is inderdaad de met alcohol die is wat donkergelig. Die andere is wat lichtergelig. Ja. Deze met alcohol, dat is inderdaad in de kleur goudgeel. Wat voller van kleur. De mousse is nog fijner dan die zonder alcohol. Ja, dat heeft wel te maken met dat procedé natuurlijk. Daarvan maken, dus tweede vergisting op de fles. Methode traditioneel, ja. Dit wordt gemaakt bij een wijnmaker biologisch uit Rijnhessen. 100% Riesling. Hij heeft in Rijnhessen, hij niet alleen maar veel wijnmakers in Rijnhessen, hebben de stijl van het fruit volrijp plukken. Dus echt lang wachten voordat het wordt geoogst. Nou, dat geeft ook een stukje zoetheid. Dat is dan wel weer het Duitse karakter. Maar als je kijkt naar hoe veel restsuiker hierin zit, dan valt het alleszins mee. Dat is rond de 6 gram per liter. En dat wordt dan gecompenseerd weer door de zuren. Dus ook hier is die zoet-zuurbalans, zul je zo meteen proeven. Die is echt dik in orde. Ja, en met 12,5% valt het heel erg mee. Maar het eerste wat in me opkomt is heel veel honing. Maar ook een beetje van die beetje boterbabbelaars, butterscotch, vanille. Ja. Maar ook heel veel fruit, heel veel appel, frisse limoen. Ook wel een beetje tropisch fruit, ook een beetje ananas. Ja. Heel interessant. Ik vind dat die kwalificering tropisch fruit, butterscotch, honing, wat jij zegt, dat maakt dat die echt ook wel vol is. En dat klopt helemaal met, zeg maar, dat rijpe fruit. Dus door die relatief late oogst van die Riesling-druiven is dit gewoon een hele volle sect. En hij is fris. Hij heeft de nodige zuren. Maar door die volle en toch aangename zoetheid, want het is geen zoete wijn, hij is gewoon droog. Maar het is gewoon ook mooi in balans. Zeker, ja. Het is heel fris, mooie zuren. Je merkt hier gewoon meer zuren als bij de vorige, bij de alcoholvrije versie. Allebei hebben ze wel het karakter van, dit gaat om plezier. Ja, nou, dat is leuk om te horen, want dat is de bedoeling. Om dat moment wat je op dan viert op zo'n moment, als je hem opentrekt, om dat kracht bij te zetten. Het is wel leuk als je het verschil inderdaad hebt en je zou de ander nog eens terugproeven. Dat is altijd wel interessant, hè? Terugproeven. Kijk, wat doet dat dan? Dan zul je merken dat qua bubbel is dit aanweziger. Het is net even strakker in de mond. En die andere daarbij is het allemaal wat lieflijker. Dit is serieuzer, zullen we maar zeggen. Maar tegelijkertijd ook wel dat aangename tropische wat je al benoemde. Dus de versie met alcohol merk je dat de bubbels echt geïntegreerd zijn. Die komen uit de drank. Die alcoholvrije versie, dan merk je dat die bubbels als het ware omheen zitten. Maar meestal is het zo dat als je iets zonder alcohol drinkt, daarna met alcohol, en je gaat dan weer terug, dat het altijd wat lafjes kan zijn. Maar dat is in dit geval helemaal niet het geval. Het is juist, ik geloof je, er staat minder dan 0,5% alcohol op, maar je merkt het echt niet. Het is echt een heel, heel mooi gemaakt product. Ja, en toen ik daar was, toen had ik dat eigenlijk gelijk in de gaten. Want ik had voorheen best wel wat alcoholvrij al geprobeerd en geproefd. Nou, nooit echt heel enthousiast over, maar hiervan dacht ik gelijk, hey, dit mag er zijn. Ja, zeker. En toen heb ik besloten om dat te importeren. En het is natuurlijk heel leuk als je dat op deze manier met zeg maar bouteille de plezier kan presenteren. Je kan er gewoon mee voor de dag komen, je kan een cadeau doen, een mooie cadeaudoos eromheen. Het is ook een compleet verhaal. Zeker. Het geeft wel, vind ik, echt het feestelijke moment wat een champagne of een mousserende wijn heeft, alcoholvrij. En dat is in deze tijd helemaal fantastisch. Zeker als je het op kantoor doet. Ja, dan hoef je niet per se tot 5 of 6 uur te wachten. Dan kan je het desnoods ook 's middags doen. Ja. Mensen staan je wel een beetje raar aan te kijken, maar het zou kunnen. Dat zou heel goed kunnen. Wat je nu wel ziet, is dat alcoholvrij bier heeft vrij lang nodig gehad om zeg maar te ontwikkelen naar een niveau waarvan je zegt van nou, dit is gewoon ook wel heel goed en mooi. Maar maatschappelijk gezien is alcoholvrij bier volledig geaccepteerd. Dus als je op een feestje een 0.0'tje vraagt, omdat je moet rijden. Nou, er werd vroeger misschien nog wel eens een beetje gekeken van nou ja, doe even gezellig. Maar dat is compleet geleveld.
Wijn heeft nog een inhaalslag te maken, daar waar het gaat over de kwaliteit. Met name Dry January zijn er heel veel meningen weer geventileerd over alcoholvrije wijn. En natuurlijk zit er een verschil in, want je ontneemt een behoorlijk belangrijk component van wijn, hè, namelijk de alcohol. Maar als je dan ziet dat het ook deze kant op gaat, dan heb ik goede hoop voor de toekomst. Zeker, ik ook. Ik zou zeggen, mocht je nou een keer iets willen kiezen voor plezier, je hebt een alcoholvrije versie en die kost €19,99, en je hebt hem ook eventueel met alcohol en dan kost die €21,49. dat scheelt bijna niks. Dus hele mooie alternatieven en hele mooie drank. Heel innovatief ook. Waar kunnen mensen deze dranken kopen of bestellen? Dat is bouteilledeplezier.nl. Dan ga je naar onze webshop. Dan kun je de keuze maken tussen alcoholvrij of met alcohol. En je kan ook kiezen voor de fles alleen of met de geschenkverpakking, zodat je dat op een leuke manier cadeau kan doen. Ja, super bedankt. Heel erg leuk om dit te leren kennen. Ik zou zeggen mensen, als je een keer iets anders wil om plezier te maken, om iets te vieren, je hebt een keuze erbij. Pascal, heel erg bedankt. Jij ook, Jeroen. Ontzettend En tot de bedankt. volgende keer. En ik zou zeggen tegen iedereen, veel plezier. Veel plezier.